mijn naam is Lara, ik zit in HAVO 5. En mijn profielwerkstuk heet de Plant-Based Plan. Het gaat over de effecten van een plantaardige levensstijl op mens, dier en natuur. Nou, ik heb voor dit onderwerp gekozen omdat ik zelf een veganist ben. Dat zie je in deze samenleving niet vaak voorbij komen. Het houdt eigenlijk in dat je geen gebruik maakt van producten die van dieren komen. Dus je eet geen vlees, zuivel of eieren. Maar het draagt ook geen leer, wol of bont. De inhoud. Ik doe mijn profielwerkstuk voor kunst. Dus ik ga een stukje praten over wat voor effect kunst heeft op de verspreiding van de boodschap van veganisme. En er zijn eigenlijk drie hoofdredenen waarom je veganist zou kunnen worden. Dat zijn gezondheid, het milieu en dierenwelzijn. Op welke wijze helpt kunst met het verspreiden van een boodschap? Er zijn verschillende soorten kunstwerken, zoals straatkunst, maar ook herkenbare kunstwerken die eigenlijk wel iedereen kent. Die zijn dan aangepast. Kunst is eigenlijk meer gemaakt om mensen aan het denken te zetten. Zelf heb ik ook een klein kunstwerk gemaakt in verband met mijn profielwerkstuk. En het eind werd een stuk voor een kunstvak. Die staat daar op het tafeltje. Ik heb een doosje gemaakt met een vakkentje erin. En de barcode die presenteert, die symboliseert eigenlijk tralies. Dus het vakkentje zit zo lang vast in de bio-industrie. Het heeft allemaal te maken met mijn levensstijl. Film is natuurlijk ook een vorm van kunst. Zelf heb ik voor mijn profielwerkstuk ook een hoop documentaires bekeken. De top 3 van de 3 onderwerpen is eigenlijk Forks Over Knives, die meer gaat over gezondheid. Waarom is het gezond om geen vlees te eten, et cetera. Cowspiracy, die gaat over milieu. Die komt eigenlijk met een hele hoop schokkende feiten over wat voor effect de bio-industrie heeft op het milieu van onze aarde. En Earthlings gaat over dierenwelzijn, laat vooral veel schokkende beelden zien die zijn opgenomen in de bio-industrie. Heftige documentaire. Deze staan allebei op Netflix en Earthlings die staat op YouTube, als iemand ze toevallig wil kijken. Mijn eerste onderwerp is gezondheid. Is de mens wel ontworpen om producten van dieren te eten? Nou, ik heb hier een hele hoop onderzoek naar gedaan. En de onderwerpen die ik heb gekozen voor mijn presentatie zijn de anatomie van mensen, de macronutriënten en deficienties, de link tussen zuivel en osteoporose en proteïne. Nou, de anatomie van mensen komt eigenlijk meer overeen met herbivoren als je kijkt naar hoe onze kaken gebouwd zijn. Mensen hebben natuurlijk geen klauwen waarmee ze kunnen jagen. De lengte van onze darmen is gemaakt voor het verteren van plantaardig voedsel. En we lopen natuurlijk, hoe we lopen, alles heeft ermee te maken met wat we zouden kunnen eten. En ons eten bestaat eigenlijk uit micronutriënten en macronutriënten. Micronutriënten zijn vitamines en mineralen. En macronutriënten zijn eigenlijk alcohol, ja. Koolhydraten, vetten en proteïne. In een dieet waar je producten van dieren eet, spelen vetten en proteïne een hoge rol. Maar de mens is eigenlijk gemaakt voor de verhouding 80% koolhydraten, 10% vetten en 10% proteïne. Dit zou je kunnen bereiken door het eten van een plantaardig dieet met vooral onbewerkt voedsel, veel fruit en veel groenten. En of je geen deficienties hebt als veganist, die vraag krijg ik natuurlijk vaak. Het antwoord is eigenlijk nee. Als je voldoende eet, voldoende calorieën binnenkrijgt, dan kun je eigenlijk geen deficienties ontwikkelen. Zo spreek ik ijzer, B12 en calcium. Want de link tussen zuivel en calcium is iets waar veel mensen zich dan zorgen over maken. Maar er is genoeg plantaardig voedsel waar veel calcium in zit, zoals sinaasappels en sojabonen. En eigenlijk werd zuivel juist verzurend op het bloed, waardoor de pH-balans van je lichaam uit balans raakt. Waardoor je lichaam juist je botten gaat afbreken en je dus osteoporose botontkalking kunt ontwikkelen. Of je geen proteïne tekort komt, is eigenlijk een beetje een mythe van de vleesindustrie.
je hebt helemaal niet zoveel proteïne nodig als je eigenlijk zou denken. Bovendien werken het vlees en melk en eieren super verzurend op je bloed, waardoor je ook ziektes kunt krijgen. Ik heb voor mijn proefwerkstuk ook een boek gelezen, The China Study, geschreven door T. Colin Campbell. Dit boek onderzoekt eigenlijk met vele onderzoeken waarom een plantaardig dieet zo gezond voor je kan zijn en hoe je zelfs kunt genezen van ziektes. Ik ken zelf een veganist, James, die heeft mensen zien genezen van ongeneesbare auto-immuunziektes door een alkalische dieet te volgen. Dat is vooral met voedsel als avocado's en veel fruit. De China Study komt eigenlijk tot de conclusie dat het eten van te veel plantaardig voedsel ziektes kan bevorderen, zoals kanker, diabetes, osteoporose, Alzheimer en hart- en vaatziekten. En gaan zo nog maar verder. Het volgende onderwerp is het milieu. Hoe beïnvloedt de bio-industrie het milieu van aarde? Ik heb hier ook veel onderzoek naar gedaan, maar de onderwerpen die ik heb gekozen voor mijn presentatie zijn broeikasgassen en land en oceaan. Broeikasgassen, die kennen natuurlijk altijd, klimaatverandering is aan het gebeuren. En als je vraagt aan de meeste mensen waarom, zouden ze zeggen, ja, doordat door transportmiddelen, veel auto's op de weg, het zorgt allemaal voor veel CO2 in de lucht. Maar wat veel mensen niet weten is dat methaangas ook een grote rol speelt voor het kapot maken van de ozonlaag. En door het transporteren van voedsel voor veedieren, en voor het transporteren van de veedieren zelf en door alle boeren en schepen die de veedieren laten, is het eigenlijk waar dat de bio-industrie veel meer uitstoot veroorzaakt dan alle auto's, vrachtwagens, schepen en vliegtuigen bij elkaar. Zo wordt ook de oceaan hevig vervuild. Alle afval die dieren veroorzaken, zoals mest, komt heel veel in de oceaan terecht. En door overbevissing kan het ecosysteem van de zee in de war raken, wat heel gevaarlijk is voor de mensheid. Als we zo doorgaan met de overbevissing, dan zullen we vissen moeten gaan kweken in meer reservoiren en kunnen we in het jaar 2048 al visloze oceanen hebben. Ook wordt het regenwoud heftig gekapt, omdat er veel eten voor de veedieren begroeid moet worden, zoals sojabonen en mais. Sinds de industriële revolutie is de helft van ons regenwoud verdwenen. En ons regenwoud zijn eigenlijk de longen van onze aarde. Die nemen CO2 op uit de lucht en veranderen het in zuivere zuurstof. Maar dus doordat het regenwoud zo gekapt wordt, wordt dit ook wel tegengegaan. Ook wordt al deze grond die gebruikt kan worden voor het voeden van mensen. Al het voedsel wordt gebruikt om dieren mee te voeden, terwijl er toch 1 miljard mensen zijn op deze aarde die toch zonder eten zitten. En als we dus minder veedieren zouden eten en dit voedsel zouden gebruiken, dan zouden we wereldhonger kunnen stoppen. En dan dierenwelzijn, dat is het laatste onderwerp. Hier komen ook wat foto's aan te pas. Ik heb het hier over de voedselindustrie, kleding en waarom ik niet naar dierentuinen en dolfinariums wil gaan. Als je deze foto ziet, dan zie je twee dieren. Allebei lieve dieren die willen spelen, die liefde willen, die willen leren en die gewoon een vrolijk leven willen. Maar wat is het verschil tussen deze twee? De een houden we als huisdier en de andere die eten we op. Veel dieren, zoals koeien, die worden met een ijzeren pin door hun hoofd gestoken. Maar veel dieren zijn nog bij bewustzijn als ze worden geslacht. Zo worden ze aan hun poten opgehangen en bloeden ze langzaam dood. En tijdens de slag zijn ze nog vol bewustzijn en maken ze alles mee wat wij doen. De eierenindustrie. Waarom zou je nog geen eieren eten? Want dat zou niet gemeen zijn voor de dieren, maar helaas is het dat wel. Voor kippen worden snavels afgekapt, zodat ze niet naar elkaar kunnen pikken of elkaar kunnen verwonden. Dit moet je niet vergelijken met je nagels knippen, maar eigenlijk met afhangen van je vingertoppen. Zoveel pijn doet dit deze kippen. En omdat mannelijke kuikentjes
niet bruikbaar zijn voor de industrie van de eieren, omdat ze geen eieren kunnen leggen, worden ze eigenlijk zonder pardon op de loopband gegooid en verdwijnen ze levend in de versnipperaar. Ze worden hier echt met hele zakken tegelijk ingegooid. Kippen kunnen in het wild al 15 jaar oud worden, maar deze kuikentjes die wonen nog geen dag. En de zuivelindustrie. Als een zoogdier een kind krijgt, dan begint het met melk geven. Dit gebeurt bij mensen en ook bij koeien. Deze koeien worden kunstmatig geïnsemineerd, waardoor ze kalfjes krijgen. De melk die ze dan krijgen is bedoeld voor de kalfjes om te drinken. Maar mensen die pakken deze melk af, dus ze halen het kalf weg van de moeder. Je moet je voorstellen dat je een kind krijgt en je kind wordt zomaar van je afgenomen omdat iemand anders je melk wil. Deze kalfjes die zitten vaak nog onder het vruchtwater als ze worden weggehaald. Als het een vrouwtje is, dan verwacht het hetzelfde lot als de moeder. En als het een mannetje is, dan wordt het waarschijnlijk in een stal gezet. En binnen 30 tot 2 maanden wordt het dan geslacht voor kalfsvlees. Dus uiteindelijk wordt het, maar niet uit eieren, zuivel, het belandt allemaal in de vleesindustrie. De reden dat ik niet naar dolfinariums ga, wordt ook besproken in mijn profielwerkstuk. Ik heb in mijn profiel vooral gekeken naar orka's. Orka's zijn zeer intelligente dieren. Hun hersenen zijn zo gebouwd dat ze nog een groter deel hebben ontwikkeld voor liefde. Het zijn zeer hechte dieren. Zo leven ze in hechte families, maar wat veel mensen niet weten is dat er veel verschillende soorten orka's zijn. Zo spreken ze ook verschillende talen en wonen ze in verschillende gebieden met andere gebruiken. Deze orka's worden allemaal bij elkaar gezet in de dolfinariums in kleine ruimtes. Ze kunnen niet met elkaar communiceren en doordat ze zo weinig kunnen bewegen zijn ze vaak gefrustreerd en gaan ze elkaar zelfs aanvallen. Tilikum is een van de voorbeelden. Deze kun je bekijken in de documentaire Blackfish. Die staat ook op Netflix. En in dierentuinen is het eigenlijk hetzelfde geval. Maar niet uit hoeveel bomen je neerzet, hoe mooi je muurschilderingen maakt. Die dieren die zitten iedere dag in hetzelfde hok. En bijvoorbeeld olifanten zijn gewend om 40 kilometer op een dag te lopen. En moet je voorstellen dat je 80 rondjes moet lopen door een hok. Waar met mensen die foto's maken, zwaaiende kinderen die misschien wel dingen naar je gooien. Ik denk dat iedereen het verhaal van Bokito ook al kent. En deze dieren die worden erg gefrustreerd. Dieren in gevangenschap worden vaak nog niet half zo oud als dieren in het wild. Dit komt vaak door depressie of door psychosis, een geval dat ook in mijn profielstuk wordt beschreven. En kleding. In de bontindustrie worden dieren gewoon van straat afgehaald. 80% van de bont komt uit China, waar er geen regels zijn voor dierenmishandeling. Dus de dieren die worden anaal geëlektrocuteerd en levend geveeld, zonder verdoving, want hier zijn geen regels voor. Ze maken extra veel pijn mee. Ze worden gewoon op een stapel gegooid en sommige leven nog. En je ziet gewoon de bebloede lichamen op elkaar liggen. Waarom je geen wol zou dragen. Schapen worden in deze samenleving worden voor wol gefokt zodat ze meer wol produceren dan in het wild. Door de rimpelige huid komen er wel eens larven in de huid, waardoor ze ziektes ontwikkelen. En omdat scheren vaak zo snel gebeurt, verwonden de schapen vaak. Ook angora, wolven, konijnen, wordt gewoon levend van ze afgetrokken. Dus verschrikkelijk veel pijn. En in de leerindustrie moeten dieren kilometers achter elkaar door het hete landschap lopen, geen voedsel of water. Wanneer ze niet meer verder kunnen, worden botten in hun staart gebroken, zodat ze wel verder moeten lopen. En als ze het slachthuis al levend bereiken, dan moeten ze toekijken hoe ze sterven voor elkaars ogen, tot ze hetzelfde lot krijgen.
mijn conclusie is eigenlijk dat er zoveel plantaardig voedsel is, zoveel vervanging. Je hebt geen bon nodig, je hebt geen leer nodig. Het is zelfs gezonder voor je als je geen vlees eet. Het is beter voor het milieu. En je hebt zoveel veganistisch eten, meer dan mensen zelf zouden kunnen verwachten. Ik krijg vaak de vraag, ja, wat eet je dan? Ik zeg gewoon alles. Mijn moeder die zit hier, moet eens kijken hoeveel ik eet. Het is echt de allerbeste levensstijl die er eigenlijk is. Je redt er levens mee. Er sterven per jaar 55 miljard dieren. Gewoon omdat wij hamburgers willen. Terwijl we het allemaal niet nodig hebben. Ik bedoel, het is zo makkelijk. We hoeven maar één kleine verandering te maken. Als iedereen nou een klein beetje meer van deze producten koopt. Dan kunnen we zo'n groot verschil maken. En dat is eigenlijk wat ik met mijn profiel een stuk wil laten zien. Gewoon hoe makkelijk het eigenlijk is. En dat is het einde van de presentatie.